Nos cobertura di Dia di Rey aquí na Colombia te continua aqui for di bonita jardín di casa di embajadora di país tan bajo mediante llamada en español esta Holanda Reino holandês nós conversar também com Jan Willem van Bokhoven que é diretor executivo de Holland House. Holland House está um instituto aqui na Colômbia que trabalha para conectar companhias, organizações que está em Reino holandês com Colômbia e hobby exitoso, quase 500 membros onde com vários estudantes cosechando éxito grande, incluindo também companhias de Aruba. Ano passado, 10 companhias novas abriram membro e assim que está ajudando a conectar para assim que por fazer negócio aqui na Colômbia. Este quando nós contribuindo, entre outros também com 2 membros diretiva representador de Arubiano. Ja, Holland House is mede-organisator vandaag. Koningsdag is natuurlijk pas de 27e, maar vandaag op de 23e hier in Bogota vieren we al een stukje van Koningsdag. Wat we proberen te doen is in Colombia met een cultureel bedrijfstype evenement om in Colombia te laten zien alle relaties die tussen Colombia, Nederland, Aruba, Curaçao bestaan. Dus we hebben vandaag een soort evenement waar we allerlei partijen uit Nederland, Aruba en Curaçao hier in Bogota in de achtertuin van de ambassadeur hebben om te laten zien wat gebeurt er, hoe werken we samen, wat gebeurt er op economisch vlak, wat gebeurt er op cultureel vlak. De bezoekers die ik gesproken heb zijn heel positief, omdat voorheen was Koningsdag één evenement, 's avonds, de receptie ontzettend leuk, ontzettend goed, heel veel contacten, heel veel interactie, maar ook wel heel moeilijk om echt met mensen te praten. En wat we hier gedaan hebben is een evenement in de middag, dus vroeg beginnen, waarbij mensen elkaar echt kunnen spreken, echt kunnen leren kennen, allerlei eten kunnen proeven, bitterballen, poffertjes, van alles is er. Maar in een wat relaxtere omgeving, op een wat meer ongedwongen manier, zodat mensen echt goed kennis kunnen maken met elkaar. Mensen kunnen via virtual reality kunnen ze naar Aruba toe, mensen kunnen Curaçao bezoeken. En dat is het idee wat we vanmiddag hebben. Mensen echt de tijd geven om te verkennen waarom de relatie tussen Colombia en het Koninkrijk zo sterk is. Want dat is het. We werken op heel veel manieren samen, alleen dat weet men vaak in Colombia niet. En dat willen we hier heel graag laten zien. 19 mei, de week van 19 mei, dus over ongeveer een maand, hebben we de jaarlijkse Caribbean to Colombia Trade Mission. Dat is eigenlijk een grote handelsmissie met bedrijven vanuit de 6 eilanden. Het grootste deel komt wel uit Aruba en Curaçao, maar we hebben ook deelnemers uit Bonaire, uit Sint Maarten, Sint Eustatius. Dus we hebben verschillende bedrijven vanuit de eilanden, best een grote groep, komen naar Colombia toe, komen naar Bogota toe, om hier kennis te maken met allerlei Colombiaanse counterparts. Klanten, leveranciers, partners waar ze samen iets gaan opzetten. Dus voor ons de jaarlijkse handelsmissie tussen de Caribische delen en Colombia. Een enorme happening met matchmaking, met allerlei roundtables, met een grote netwerkreceptie. We gaan ook de documentaire van Combina van Lee Yongo, architect die heel veel op de verschillende eilanden heeft gedaan, maar ook een deel van zijn inspiratie in Medellín vindt. We gaan de documentaire van Lee Yongo voor het eerst in Colombia tonen, dus dat gaan we ook tijdens de missie doen. Jullie hebben nu 2 boardmembers in Holland House die van Aruba zijn. Hoe is het samenwerken met Arubaanse boardmembers? Ja, heel erg blij mee. We hebben afgelopen maart onze assembly gehad. En toen is naast Jordan van de Aruba Tourism Authority is Millie van First Class gekozen. Dus we hebben nu 2 boardleden uit Aruba. Heel blij mee. Daarmee is Aruba binnen een board van 9 heel goed vertegenwoordigd. Maar het geeft ook wel weer hoe onze relatie als Holland House met Aruba is. We hebben inmiddels rond de 20 leden uit Aruba. Er zijn er vorig jaar ongeveer 10 bijgekomen. Dat is een heel mooi aantal. Dus ja, daar zijn we heel blij mee. Ik ben zelf ook, ik ben in de week van 16 juni ben ik op Aruba ook om ook weer met allerlei partijen op Aruba te kijken hoe we ook de relaties met Colombia nog weer verder kunnen aanhalen en versterken. Dus ja, er gebeurt heel veel.
En dat is dankzij ook de 2 boardmembers die we vanuit Aruba binnen het Holland House Colombia hebben. Queda pendiente para sobre el lunes de May, 24horas.com, lo está junto con emisión comercial también, con el director ejecutivo de Holland House a mencionar, para que nos mira tour e reunionan y frutan de conexión entre compañías de Aruba, que va a participar también de emisión comercial. Voor de Bogotá, voor de caso de embajadora de Reino Holandés, amita Mark Benson Dance, 24horas.com nos está promete noticia.